Marty Banipa. En aan mij is gevraagd of ik een bijdrage wil leveren aan deze hele speciale gelegenheid. Namelijk de officiële opening van Peuterschool De Dodges. Afgelopen januari zijn de eerste kinderen hier gestart. En nu gaan we beginnen met de hele speciale officiële opening. Die verricht zal worden door mevrouw Dik, de minister van Onderwijs, Wetenschap, Cultuur en Sport. En 2 kinderen, Ocean en Colin. En daarna wordt de Peuterschool gezegend door pastoor Raoul. De openingshandeling gaat nu verricht worden. Uw aandacht. Het lint wordt geknipt door de minister. Corta mais hora por isso. 1, 2. En nog niet, nog niet. Wow! Eerste deel en tweede deel en... Applaus! Peuterschool De Dodges is hierbij formeel geopend. U krijgt nu een glas champagne aangeboden. Drink ook nog niet leeg. We gaan nog even met z'n allen proosten. Ja, en let op de speciale kleur van het glas, van de champagne. De kleuren van Peuterschool De Dodges zijn blauw, geel en groen. En dat kunt u ook meteen zien aan de afwerking. En als iedereen nu een glas heeft, ja, iedereen heeft champagne. Dan gaan we nu met z'n allen proosten. Proost op Peuterschool De Dodges. Proost op ontwikkeling. Proost op peuters in beweging. É ocasião especial aqui, família um dia especial. Só há uma árvore, o dia também maluca. Um candidato basta grande, o diretor, vida bem, que será para 4 anos. Mas ainda estava tendo uma conferência na Bicos e está tendo quase 90 anos de presente, o interesse para atender a ser para 4 anos. E nós estamos tarde a trocar com ocasião especial e nós queremos felicitar 2 pessoas que nossa topa na Juli Segumi. Hopi casual, nossa topa 2 pessoas net ora não vai no ministério. No momento não tem nenhuma relação com a relação de investigador. Ele estava fazendo onderzoek die was 0 para 4 anos. Então, a topa não net momento com a aderenta para pedir gente dona uma explicação que não tem coragem para começar com o centro. Então, nós estamos no centro aqui, no momento não está para passar, nem a não está para passar, pelo menos tem funciona aqui. Wanneer me bezig estava o rol de onderzoeker, gente está se onderzoek para poder melhorar a 0 para 4 anos e ora me toma a função, me decidi de pôr atenção na 0 para 4 anos para só ter uma idade necessária para pôr bom base para não por ter melhor futuro de ensinança, melhor futuro de nossa comunidade e de qualquer comunidade. Se nós não põe atenção maneira necessária na 0 para 4 anos, nós está só para criar problemas grandes de nossa comunidade, maneira nós temos que acabar com nós jovens. Hopi também back na 0 para 4 anos, não somente de cuido de centro maneira aqui, pero também cuido na casa e de comunidade. Nós está Hopi orgulhoso de nós portar aqui para a abertura oficial do centro de Dodges aqui. E de não vim que não embarcava, não tem um folheto claro. Pero me está contento de estar aqui para mirar em verdade, não se torna esforço, maneira não explica a dia que não é só para pôr tudo na ordem para a idade de 0 para 4 anos de mês, não tem 0 de 4 anos, não tem 1,5 de 4 anos. Então, idade hopi especial e hopi atenção e amor necessário, banda de cuidado, é parte de formação também delante para nós criar gente que agora como adulto é por soro para o mês e soro para tudo gente rondou de jeito e soro para crescer mês e soro para a comunidade também crescer. Esse é o rol muito importante que nós temos aqui na The Dodges.
Nos que pidi un aplauso especial por su ambiente hopi colorido, hopi amable, hopi great que nos atopa aqui. Hopi centro posia de ambiente que nos mira aqui. Un aplauso especial. Nós te pedi para não somente agora que está novo, que startup, mas só de manter assim. De maneira que me mira cara na me seguro que não manter o ambiente hopi agradável, hopi colorido aqui. Conosco muito da idade, tem mister para sim conhecer o mundo. Sim conhecer o mundo tu algo bonito, pero e for não te turbiata algo bonito. Pero então tem seguro que nós ainda não pôr uma base para não compreender também. Que ora não topa algo bonito assim e for para não por compreender de como. Nós saco não tem programa não hopi interessante. Mas tende não explica senhora ora não abrir busca informação. Dus nós tem confiança, plena confiança que duas pessoas não como topa e dia na julho estava tendo que não lo hace bom trabalho que turnos chiquitinhos aqui e tur outro que lo bem depois na centro aqui. Danke para vos na esforço não para criar ambiente assim aqui. Danke para esforço não para dar informação na nossa opinião. Danke para turcos que vos não terhinca den de bostan coração den e coração de chiquitinho. Maior não porta garantizar que tiki como assim a conhecer não e tem seguro que maior não porta seguro laga eu com confiança atrás. Saca dos ding mangdi dos personen denk ik. En Kiringen heeft vanaf 6 januari tot vandaag nog geen één schooldag gemist. Ze wil altijd naar school gaan. En als ik haar moet ophalen, duurt het ongeveer 10 minuten voordat ik haar in de auto heb. Want ze wil nog rennen en spelen en glijden en wijzen wat ze heeft gedaan. Dat is heel fijn voor een moeder om dat gevoel te hebben dat ze het fijn vindt hier op de school. En de juffen die staan altijd klaar om even een praatje te maken met mij, een advies, een knelpunt te bespreken. Het voelt zelfs als een tweede familie voor mij en dat hoort ook zo, want samen vormen we het kind. En voor mij is dat heel belangrijk. Dus tenslotte, team van de Dodgers, ik wens jullie veel succes. Hè? Ik vertrouw in jullie, ik heb het volste vertrouwen in jullie. Hè? En ik bedank jullie voor de zorg naar onze kinderen toe. En hoe men zegt, hè? De eerste levensjaren van een kind zijn het belangrijkste en hier bij de Dodgers zit het zeker goed. Dankjewel. Dan een van de oprichters, juffrouw Eromara Estela Lucia, juffrouw Ermi, die dus samen met juffrouw Renaila Silvani de peuterschool de Dodgers heeft opgericht. Geachte minister mevrouw Dik, pastoor Raoul, ouders en kinderen van peuterschool de Dodgers, familie, vrienden en genodigden. Namens Renaila, mijzelf en alle medewerkers van peuterschool de Dodgers heet ik u allen van harte welkom op deze zeer speciale avond. Wij zijn ontzettend blij om samen met jullie de officiële opening van peuterschool de Dodgers te mogen vieren. Hoe het begon. Renaila en ik hebben duidelijk een passie voor kinderen. En we liepen een jaar geleden allebei met het idee rond om een eigen peuterschool te beginnen. We hebben onze krachten gebundeld en 6 januari jongstleden hebben we onze deuren mogen openen na 1 jaar actief bezig geweest te zijn met de voorbereidingen. Het was een zwaar jaar, werkend voor de klas en tegelijkertijd een peuterschool op poten te zetten. Maar we hebben het met plezier gedaan. Ondanks de ups en downs, maar gelukkig hebben we belangrijke mensen in ons leven die ons constant een duwtje in de rug gaven om dit punt te bereiken. Ik ben als eerste gestart met de huidige groep peuters en Renaila zal op een latere tijdstip vervolgen. Door bijna 20 jaar gewerkt te hebben met kleuters weet ik zeker wat belangrijk is wat een peuter als basiskennis zou moeten hebben om in het basisonderwijs binnen te kunnen stromen. De laatste jaren merkte ik dat er een gat is ontstaan in de voorkennis voor de nieuwe kleuters. Dit komt naar mijn mening omdat
Onder andere doordat ouders tegenwoordig minder tijd hebben om met hun kinderen educatief bezig te zijn. Hierdoor merk je dat ouders steeds meer op zoek gaan naar een professionele peuterschool of preschool om dit gat te dichten. Wij willen door middel van Peuterschool de Dodjes deze behoefte invullen. Nadat wij eind vorig jaar 2 open dagen georganiseerd hadden en daardoor veel enthousiaste ouders kregen, zijn we op 6 januari 2014 met 8 peuters begonnen. Ondertussen hebben we meer dan het dubbele aantal peuters en zijn nog steeds groeiende. Er zijn zelfs kinderen vanavond hier aanwezig die nog geen 1,5 jaar zijn, maar wel al ingeschreven zijn voor de komende maanden. Mond-tot-mond reclame. De belangrijkste reclame tot nu toe is de ontwikkeling van de peuters en de reactie van jullie ouders hierop. Wij zijn altijd heel nieuwsgierig waar ouders ons van kennen, als ze voor de informatie of de inschrijving komen. De meeste mensen zeggen dat ze het van iemand gehoord hebben op een feestje of via of van een ouder die hun kind bij ons op school hebben. Facebook is een van de goede tweede. Facebook is ook een goede tweede waar mensen ons gevonden hebben. Dit maakt ons natuurlijk hartstikke blij. Elke keer als we het horen. En geeft ons het gevoel dat wij op de juiste weg zijn. Peuterschool de Dodjes is een professionele peuterschool. De instructietaal is Nederlands. Maar we vergeten zeker ons papiamento niet. We werken op een liefdevolle en creatieve manier met onze peuters. Bij ons staat spelenderwijs centraal. Alles wordt op een speelse manier aangeleerd. Het kind moet het gevoel krijgen dat hij of zij speelt. Samen met de andere liefdevolle leidsters, Richelien en Verosati, zijn we één team. Toekomstplannen. Wij zien Peuterschool de Dodjes als voorbeeld voor het voorbereidend basisonderwijs. Onze droom is op een filosofie van Peuterschool de Dodjes in meerdere filialen beschikbaar te stellen voor onze toekomstige peuters. Ook willen we minder bedeelden onder ons ook een kans op een goede start geven. Wij gaan de mogelijkheden hiervoor onderzoeken en hopen dat wij de minister ons hierbij kan helpen, zodat steeds meer Judy Corso een goede basisstart kunnen krijgen. Want de jeugd is nog steeds ons toekomst van ons land Curaçao. Ouders van de Dodjes, waar zijn jullie? Bang, Isimanang, ouders van de Dodjes. Wij willen jullie van harte bedanken voor jullie vertrouwen in ons. Elke dag weer opnieuw is het voor ons ontzettend leuk en fijn te zien hoe jullie je kinderen vol vertrouwen bij Peuterschool de Dodjes achterlaten. Ook willen we iedereen bedanken die op een of andere manier ons geholpen heeft vanaf het begin tot nu toe om Peuterschool de Dodjes te realiseren. Echt waar, jullie zijn toppers. Maar, last but not least, willen we onze lieve Heer bedanken. Want door Hem kunnen wij elke dag weer opnieuw de dag starten met heel veel liefde voor alle Dodjes. Ik wil eindigen met een aantal woorden die kenmerkend zijn voor Peuterschool de Dodjes. Kracht. Samenwerking. Liefde. Steun. Vertrouwen. Geloven. Sociaal. Hoop. Beweging. Balans. Motoriek. Plezier. Doorzettingsvermogen. Creatief. Durf. En verbondenheid. Mensen, bedankt nogmaals. En deze woorden gaan jullie nu in een act zien die wij, nou niet wij, niet wij met z'n tweeën. Bing, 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 botami roman. Bing, bing,
cabeza. Bing, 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 pa' no llorar después. Banden hofi, banden kunuku, ban ribatera, ban forma cadena, banden comercio, banden gobierno, ban, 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 lanta nostera. Bing, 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 mira vos, bing celebra cosecha di terra. Bing, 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 viva feliz, junto y unidos, baudinos bandera.